Ja, en voor onze nieuwe rubriek Voilà gaan wij op zoek naar hotspots en leuke plekken in onze beide provincies. En daarvoor zijn we vandaag getrokken naar het Belgische Beringen, naar het wijndomein Le Bon Marais. Hoe is het eigenlijk allemaal begonnen bij jullie? Het is eigenlijk mijn vader die ermee begonnen is. Ja. Dus, hij had een boerderij gekocht in Frankrijk, in Normandië, geen echte wijnstreek. Waar hij 2 jaar gewerkt heeft aan de verbouwing van een hoeve die je hier ziet. Waar dat achter een klo was, een ommuurde weide als het ware, waar hij wijnstokken geplant heeft. En zo is eigenlijk alles aan het rol gegaan. Echt als een hobby, gewoon puur voor onszelf, wel gaan stages gaan volgen, gaan cursussen gaan volgen, dus wel met de bedoeling om de beste wijn te maken, maar natuurlijk ook met de beginnersfouten die er dan altijd bij komen. Maar dat was wel leuk, want dat was onze leerschool eigenlijk om het dan hier in België uiteindelijk wel goed te doen. In de wijngaard, het is Pinot Noir. De besjes zijn nu op ertgrootte. Het is een enorm vroeg jaar dit jaar, dus we gaan waarschijnlijk vroeger oogsten dan normaal. Door het warme voorjaar? Door het warme voorjaar. Natuurlijk, de medailles worden pas uitgedeeld op het einde van de rit. We hebben 3 soorten, Chardonnay, Pinot Noir en Pinot Meunier. De druiven dus van de Champagne, waar er ook 2 van in de Bourgogne staan. Waarmee dat wij Limburgse champagnes maken, zonder dat we dat mogen noemen. Nee. En natuurlijk Bourgogne-stijl. Met de persresten die we hebben maken we een gin, een grappa. Ja. En komt er ook binnenkort een whisky. Over welke omvang hebben we het nu van jullie domein, zeg maar? Bij 1,5 hectare, wat een opbrengst geeft van ongeveer een 6000 flessen op jaarbasis. Maar we maken niet één wijn, we maken verschillende wijnen. We houden het graag leuk en we experimenteren ook wel eens graag. Dat hebben we in het verleden altijd gedaan en dat zullen we ook blijven doen. Elk jaar zullen de wijnen ook anders zijn. Het zijn allemaal jaarwijnen, ook in de mousserende, niet zoals in de champagne. En dat maakt ze uniek, dat maakt ze leuk en spannend. Ik denk dat we enorm aan het opkomen zijn als wijnprovincie. We zijn ook de grootste provincie qua aanplant. De bekendste regio's zijn natuurlijk Haspengouw en Maasland, dus langs de Maas. Wij zitten hier een beetje atypisch, ook qua bodem. Dus we hebben ijzerhoudend zand op klei. Wat wel heel leuk is naar de lichtvoetigheid van de wijnen. Dus de mineraliteit door die zandgrond is het wat frisser, wat zachter, wat strakker. Dus de wijn heeft hier zeker toekomst in onze provincie? Absoluut, absoluut.